Gries, mooi op. Dit is toch 3 keer niks. Hé, nou Rinus, moest ik komen kijken? Hé, verhaal hebben. Nou, wat zijn dit voor wichten hier in Reduzum? Waar zijn mooie wichten, hè? In groen. Kom er maar mee. De meiden mogen ons graag verleiden. En hier zo in het noorden gaat dat met weinig woorden. Met Wolda, wat had ik toch een lol daar. Maar ik kan keurig gluren, maar in het zit de buren. Giet kolen, Nicole, en wij zo was zich bollen. Met die onder de wollen, heb ik jij grote lollen. Gesina, als ik weer eens vreemd ga, dan doe ik dat bij jou daar. In het prachtige Nieuwsgena. Suzanne, ik ga met jou go hangen. In het mooie Westerwolde, in Jipsing, Boetarne. Oh Inge, wat zijn dat toch voor dingen? Mag ik daarover zingen? Oh Inge uit Ezingen. Yvonne, ik wou dat wij eens konden. Dat ik er met jou bij aanzien, met dubbele beglazing. Oh Grietje, dat was geen akkefietje. Toen wij daar rollenbolden, in het mooie Finsterwolde. Oh Mata, waarom zit jij in Beerta? Het was het in het verleden, veel leuker in Hackstede. Ik vind ze zo lekker in Godlinze. Ik heb nu gebeurd van stapel, met Betsy uit Ter Apel. De risten, de wichten, het zware en het lichte, het dik en het dun, hier in provincie Gun. Ja luister, als gaan we in het duister, en dan gaan we hand in hand, dan vlucht nu het platteland aan kant. Nou, oh Borren, oh Haben, nog een keer repeteren, wat klinkt dit lekker in ere, je hebt het wel volbracht, en waar je dat nou toch? Een keer repeteren, ja. Dat show je maar wel, onwijs ik er niks te volgen zijn, hè. Dit hier meest maar staan, ik mag één ding bekennen, ik heb het waars die show, en ik hier vroeger een leraar, die zei, sorry, maar de haren reizen mij ten berge. Nou, dat hier ik was te jong. Toen dacht ik, toen zei ik, jongens, tot er nog wat aan. Nou, dat is het hier. Bornhaven, die gedank. Wij gaan terug, mooi.